Goedemorgen. Goed je hier te zijn waren. Ik weet niet of ik een paar volunteers had om dat witte toffel hier napbrengen, dat ik hier kan met molen. Die type wat we hier aanvangen. Pijt aan Kevin, wil je? Maar ik je me een vraag stellen. Wat is het wichtigste? Je zaad wat we hier bij IMF Church hebben, wat we je zeggen weer dat? Nou, want je doet niet goed krijgen, dan ga je toch loten. Zijn er markers boven? Oh, nou dan helpt dat niet veel. Ik dacht hier weer de markers zijn. Oké, dan worden we nog zo onder dat. Dankzij NW. Wat is het wichtigste ding wat we hier bij IMF hebben, wat je gelooft? Nu ga je voor je te reden. Gemeenschap met Gott. Ik zeg vandaag in je danken. Gott in Gemeinschaft te leven. Wat zegt Jezus is het wichtigste? Live. Love the Lord your God. Ja, dat is het krijg. Gott goot zijn. Maar niet bloos dat ook die Noba goot zijn, die nächsten goot zijn. Vandaar wil ik van dat reden. En dat is something wat mij zeer interessant is, wat ik door vinger doe, dat is in Matthäus 22. Waar we ons dat eenmaal lezen. Matthäus 22, 34. Aanvangen, dat zegt, als de Farizeeën hielden dat Jezus de Sadduceeën stil gemaakt had, kwamen zij toe. Om Jezus te verzekeren, stal einer van de schriftgeleerden aan mijn vrouw en zei, Meester, wat is dat grootste gebod om je zaad? Hij zei tot hem, du sollst den Herrn dienen Gott met den ganzen hart Gott zijn, en met die ganze ziel, en met alle die je danken. Dat is dat grootste en eerste gebod. En dat tweede gebod is met dit gelijk. Du sollst die Noba groter Gott zijn als die zelfs. Op deze twee geboden hangt dat ganze je zaad en ook de profeten. Wat is... Thank you. Wat is dat wat Jezus hier zegt? Wie weten wanneer we van het gezaad reden? Eerst wel een beetje denken, de Farizeeën en de schriftgeleerden, die willen Jezus in trouble brengen. Ze zeker een oorzaak waar ze het aan aardig maken. Er zijn 10 geboden in de oude bond. En ze vragen hem nu wat is het wichtigste. Ze hopen hij wat something zeggen, waar zij kunnen jang strijden, waar zij kunnen zeggen, oh hier best u aardig. Ik weet niet als zij een plan hadden, hoe ze responden willen voor ieder een van die van Jezus would zeggen, oh dat is nummer 1, dat is nummer 3 en nummer 8. Als zij dan aan de antwoord eruit hadden ervoor. Maar ik geloof niet dat ze eruit willen voor dit. Jezus zegt dat alle die gezaad zijn, alle die geboden, die hangen aan een paar dingen. En wanneer ik dan denk aan het oude bond en dat gezaad, wat weer dat gezaad? Wat weer aan dat banen? Door weer al die regelen, waar ze zich zullen maar kranken omgaan, waar ze zullen zich verhouden aan deze zaak en deze zaak, wat ze doen zullen, wat ze niet doen zullen. Alle verschillende vasten, die passafast, die loofbodenvast en nog veel meer als in de vasten staat, waar ze die alles zullen opvullen, waar je leven aan is, waar ze dit zullen doen, waar ze dat zullen doen, alles in de gezaadse hadden zij. Door zijn gezaadse van waar ze de Noba zullen verhandelen, waar ze de vreemde mensen zullen behandelen en er staat nog meer. Dan zijn er nog gezaadse van waar ze zullen Gott dienen, die verschillende offers doen en brandopfer, die
Veel zijn er verschillende dingen. Veel dingen krijg ik beschreven. Ik wil basically zeggen dat we een beetje dus wie ons leven aandoen. Dat we de zaadse woze dingen doen. Waar we onze mode hebben. Dat vingen we in de oude bond, de eerste 5 weken van Mozes vingen we dat veel van dat beschreven. De Jüdische erleven wir ganz en dat je zaad spannen. Dat je zaad schiet jeder pot van haar leven aan. Alles wat zij deden, had een weg met je zaad te doen. Hoe about de profeten? In het Oude Testament, een profeet, dat we een mens wat deed Gott voor de mensen verstellen. Hij hield van God en hij reed tot de mensen. Dat we een profeet. Een priester aan de andere hand, dat we zijn wat deed de mensen voor God verstellen. En zo hast een priester en hast een profeet. Einer dat diesen weg schaffen, einer dat diesen weg schaffen. En door aan te denken, dan meer interessant, dat zeggen neerbod eine steht, we zeggen, Jezus als ons profeet en ons priester. Hij dat ons naar God brengen en hij dat God naar ons brengen. Hij is beides. Hij staat tussen ons van beide zijden. Er was een kleine schrijven hier van een man, dat heet Bill Kiefer. Hij zegt, wat deden de profeten, wat voor bijspel is de profeten in Israël? De profeten, dat is een beetje een beeld als Israël juist het leven met God. Een beetje een bijspeltje van ze morgen. De oude bond, het oude testament, de profeten waren de evangelie van wat God te de mensen reden, dat we God zijn stem te de Israëlieten, dat we een profeet. De profeten, die deden Israël hebben en God zijn weg te gaan. Die weg te gaan wat God wil hebben. Ze deden Israël traag wengen, want ze van steeg eraf gingen, den trek opwengen op de weg. Dat weer de wat de Israël deed erklaren, wat God van hen wil. In alle dingen am leven. Dat die zaad waren, dat weer uitleerd denk te Israël. De profeten weer dat aanleerd. Tussen die twee, wie Israël ganze gemeenschap met God controleert, of gehandeld. En op met deze weer, wat Jezus hier in Matthäus zei, dat Jezus de indruk of de perspectief zeer andere van religious, wat ze gewend zijn, wat ze dat leven deden. Dat is nog één ding wat ik hier, wat Matthäus hier zei, of Jezus hier zei in vers 40. Hij zei, heb deze beide geboten hangt op ganse zaad en op de profeten. Waarom zegt Jezus dat hangt daarboven? Waarom staat het niet daarboven? Wat is de onderscheid? Wat daaruit uit is, dat we boven stonen is, of dat we aan hangen is. Wanneer ik, of wanneer du, wil boven stonen is, hast nog niet meer controle als wanneer we hangen is. Wanneer ik in pool opstal en braad even doen en ik de boven stonen doe, dan heb ik nog een beetje controle. Maar wanneer ik dus best op braad hangen doe, dan kan ik al niet veel doen. I mean, dan kan je toch laten eraf vallen, right? Maar, we laten nog een beetje aan dat denken, wat dat krijg ik vielleicht mijn idee. Waar ik wil zoveel stil nul zijn. Wanneer ik kan denken dat we hangen aan 2 dingen. Ik heb een hand die hangt aan God goed zijn, en de andere hand die hangt aan de Noba goed zijn. Daar hang ik aan. Ik doe niet erboven stonen, ik doe aan hangen. Wanneer ik hang en mijn hang zijn bijna aan één ding vast, dan heb ik niet veel dingen te naar ramslonen met een stok. Te naar zaken, puks en zo staat. Dus wanneer ik de lijf mij nu wat toch laten doen, dan heb ik een hand lusten om van ram te chielen met een stok, right? Maar zolang ik daarvoor zie,
en de Noba goot zijn, en een Gott goot zijn, dan kan ik ook zeggen, zaken verder. Ik meine, ja, du hast die Beine zum Stanken, aber du kannst nicht andere Menschen, die was sie sagen, purksen weiter. Dat is een Beispiel, dat is eigenlijk wat ik aan dit denk, wanneer je zegt van, en ik leef hem hier weer lengen wat ons tot bij klaar worden. Oké, waar we moeten zijn als dit ding hier wordt schrijven en niet. Ja, dat. Ik wil hier wat molen. Je wordt vielleicht beter molen als ik. Dat is niet gedaan. Dat zal de hanging bridge vaststellen. De brug wat te hangen dat, want je Duits staan. Ik probeer ook Duits te leren. So een brug wat te hangen dat, die hangt op wat boven, right? Hier zijn veel van deze kabels. Ik weet niet wat die dat voor kabels, maar zij streng. Wat hier afkomen, wat de brug naar houden dan. Maar de brug, die hangt op deze pool boven. Dat is één pool en hier is nog een. Wanneer ik me dat bijspel maak van wat Jezus hier reden heeft, van al de jezaats en al de profeten, die hangen aan de lijf van God en de lijf van de Noba. God en de Noba, oder die nächste. Op dit pool, dat is de lijf van God en dit pool is de lijf van de Noba, voor de nächsten. Hier zijn alle die jezaats en de profeten, dat zijn die streng namelijk dat hier wordt hierafgegaan en wordt op de poolspoor hangen doen. En zo wie kunnen hier de jezaatsen wat in alle bond weer wordt, die zal niet doodmaken, die zal niet stelen, die zal niet alle handen dingen janken wat niet dienen zijn. Dat zijn deze dingen wat hier aan hangen doen. Maar die hangen aan deze twee pools. Die Noba goot zijn en God goot zijn. Met die ganze hart. God goot zijn met die ganze hart en die Noba is diezelfde. Dat zijn we dit, alle die geboten en die jezaatsen aan hangen doen. Wanneer ik dan aankijk en ik zei dat, van deze dingen, zoals ik zei, wanneer die sterk zijn, wanneer onze lijf te God sterk is en de lijf van mij Noba sterk is, dan kan ik met deze jezaatsen en geboten en dingen doen, dat schaffen. Zo ik denk dan aan mijn leven. Zo wat heeft het met mij te doen? Ik denk aan dat jezaat krijgt dus in alle bond weer, dat zijn zoals we leven doen. Die dingen zoals we hebben. Dus ik leef dat ik me aantrekken, zo wat ik leef eerlijk is. Dus ik leef, we zullen godsdienst afhouden. Dus ik leef dat we een weg voor zullen, wel dat is vielleicht meest te ligt, voor je gezegd, maar als de vroeger nog opdagen gebruiken, of wat voor muziek ik hoor, of wat voor video's ik watch, of als ik zelf video's watch of niet. Alle die dingen, die waar ik mijn geloof zeg, ik zeg, dit is mijn aim, je weet en dit is niet. Dit is wat ik leef te steunen, dit is wat ik leef te niet te steunen. Dat weet wie dat, maar christentum is dat zo bereid als de hemel is, maar voor de mensen die geloven is alle haar. Maar dat wat ik leef, voor mijn tun is, die geloven wat ik aan die zeggen, dat zijn deze streng hier. En die geloven wat ik heb, dat die voor mijn grens is, dat zal op de lijf opgehangen zijn. Dat zal op de lijf hangen. En zo, wanneer dat is dat is, dan schaft dat fijn. We hebben lijf te God, we hebben lijf te ons nächsten. En we kunnen ons een goede uitdrukking hebben, we kunnen zeggen dat, wel, ik leef, wie zullen ze dit doen, ik leef dit beter. Ik leef dat niet goed op muziek, maar sonst wie niet hoor hier. Maar we doen niet onze lijf verliezen,
met een timer hebben, met ons uittussen. Wanneer einer de lijn komt en zegt, dat is niet goed, dus niemand ons dat doen. Ik ben ook opgerecht worden en zeer dringend op haar te zeggen, waarom ik leef dat dit raar is, of waarom ik leef dat dit aardig is. Want de leven is immer de hoofdpunt. Maar wanneer dat niet zo is, we hebben eenmaal trouble met, want we moeten vaststellen, hier is de grote pool van Gott leven en hier is de grote pool van de man leven, of een mens leven, de Noba. En hier zijn al die strengen erop. Maar wanneer je een pool doorbraakt, waar alles aanhangen zal, dan vallen mijn strengen alle eraf. Because die hangen niet meer boven. Dan vallen die alle eraf. Nou, maar eenmaal als een zeer druk, nou, dan hebben we dan vielleicht een mensseminar of wat, dan weet ik, oké, de thema is, wel, maar dat is muziek. Oh, dan ga ik bij mijn strang staan van muziek als, dan hul ik die hier naar hek, because ik wil dat raar de muziek hebben. Ik wil dat doen wat raar is, wat goed is. Maar ik wil ganz mij dit hier naar hek houden. Dan traf ik niks van andere mensen die zeggen, oh, zo en zo, du hast je niet graag eintrekken, wat, dan stoot ik bij dit strang en hul ik dit naar hek, because ik wil raar. Ik wil dat raar te leven hebben, ik wil dat raar doen. Maar ik moet de streng hier naar hek houden, because du hast niet wat dat naar hek houdt. En dan raad ik hier aan en her, wat immer dat topic is, wat immer is, door ga ik de strang proberen naar hek te houden, because die zal je naar hek zijn. Ik probeer niet de brig zelfs naar hek te houden, waar ik wel boven even gaan. Nou, wat een mens meid, de kost goed is dat. De kost niet zelfs die zeiligheid verarbeiten. De kost niet zelfs de bring naar hek houden. Dat is niet zoals God het wil hebben. Die dingen wat wichtig zijn, wat raar zijn, die moeten op de lijf opgehangen zijn. Die moeten er boven hangen. En de staat zijn in de maand, er zijn mensen, of even christen, wat de zeer druk zijn, moet zich zelfs goed reden, of moet zich justify, zelfs, wat ze teachen wordt of zich zelfs goed reden, dat dit is, ik doe dat raar, ik probeer ze zeggen. Maar zij raden zich ganz droog, because ze hebben goed geruw. Ze zijn zo druk, maar proberen de dingen alle raar te doen. Ik moet dit gezegd nou komen, dit gezegd nou komen, ja, die gezegd nou komen, dat gezegd nou komen, dit moet thema doen, dat moet thema doen. Best je ganz druk, maar proberen om mijn leven hier te verbeteren, dan redt somebody door van, wel, wat zeg ik maar dat, wat is dat niet meer? Oh, oké, dan pukst einer door en dat valt zich plus is, want dat schoft plus goed. Het best ganz druk, maar plus proberen nog maar alle dingen raar te doen. En dan lees je in de Bijbel, waar jij zegt, laat er vrede zijn. En dan slaak ik op en zeg, wat voor vrede? Ik probeer nog maar mijn leven raar te doen. En dat schoft niet. En du hast vielleicht geen mens voor de dollar schaffen dat, als een mens staat. Zodat als mensen zelf die denken, als die de zeiligheid proberen zelfs te verdienen vliegen. Zijn mensen staat, wat ze staat dat, wat de lijf hier te hebben, en blijft proeft alles recht te doen, proeft alles in de streng zelfs naar hecht te houden, idee wa? Dus ik zeg, wat zei mij? Eieren loten. Komt zijn mensen staat, leef ik, maar een point waar hij eenmaal zegt, moet zich wat entscheiden. Dat zaken, dat feit is mijn meid. Ik kan dat niet langer. En zo, waar we de brik bis morgen ganz weich schmieden, laten we maar aan volgen en ja gaan, forget it. Christenleven schafft nicht für mich. Das ist nicht für mich gemacht. Und der hat wahrscheinlich sehr besser. Oder, hopefully, kriegt er die Erkenntnis, dass du es ein besserer Weg, dass Jesus hat den Unterschied lohnt. Wir nehmen alle die gute Dinge, was wir sollen tun, wir hängen die auf zwei Pols ab. Wir leben ans Noba und wir leben Gott. Wir schaffen auf die zwei Dinge. Das ist, was uns wichtig ist. Wir bauen das Pol ab und wir bauen das Pol ab. Und wenn die Pol stark ist, dann können wir anfangen, die Dinge abzuhängen. Und wat ik dan ook denk, dat ik leer dat schroef helemaal staat. En mensen wat zich in de wereld eenmaal betieren dat, die vangen aan met een lijf voor God. Die hebben nog wat geleerd. Plus, because ze zich betiert hebben, weet je nog wat voet, wonen nu al die dingen recht te doen, wat we al van klein aan geleerd hebben. Maar hij vangt aan met de lijf voor God. En door de lijf voor God,
dat hij de Bibel lezen en daarvan vangt hij aan te leren. Dan wordt hij maar gaan, hij zal vielleicht niet zijn wiederbroek, oder hij zal vielleicht niet dit doen, oder hij zal vielleicht dat doen. Brengt de Heilige Geest, brengt het naar en hij vangt aan te leren. Dan vangt hij aan zijn streng op te hangen. Wanneer we dat erreicht doen, dan is de christenleven gewoon zo schwer. Dan hebben we je laten zijn, als de polsstonden sterk en stief, en die hebben de streng aan, en dan wanneer we iemand nog maar een strak afhaken, dan hebben we wat aardig gedaan, want de brug hangt nog. We kunnen gewoon dat strang fixen. Dat wat immer dat is, wat ik bij iemand aan zei, wat ik aardig gedaan, dat kan ik recht maken. Maar mijn leven voor God change niet. Mijn leven voor mijn Noba blijft door. Ik sta sterk op dat. Dat is wat Jezus zegt, wat nummer 1 is. Dan hebben we gewoon, we kunnen het beeld maken, en dan hebben we de lijn gaan en checken aan de streng, naar de schrift checken, en zijn als mijn gezaten opleiden met de schrift, en we allemaal wat zeggen, oh, dit is een strang, dit is zwak, dat is niet graag, dat is whatever, dan hebben we hem fixen. Maar dat hebben we in vrede, we kunnen dat je laten doen. En we zijn vertrouwd, en onze leven voor God, en God zijn leven voor mij, en hebben we die dingen fixen en recht maken. Dan hebben we een smakke bereik hebben, wat er zeker is, en dat is safe, onder mensen van bezit aan het zijn, en dat maakt sens. Dat hangt niet bis een draal, het dranzel al eraf, en ze wonderen wat we proberen te doen. Leven is zeer wichtig. Wanneer ik denk aan de leven ten nächsten, ten Noba, daar zijn je ganze tijd van dat alleen haar. Maar er zijn een paar versen die ik lezen wil. Leven is zeer wichtig. Leven versterkt veel zin. Dat zei in 1 Petrus 4 vers 8. Over alles zijt er nou, dat niets je leven een uit dem anderen stieren kan. Wilt leven daagt vele zinden toe. Leven kan veel goed doen. Dat daagt maar zo recht de zin over. Ik geloof dat meint niet dat de zin waargenomen wordt, maar wanneer du wat aan mij deed, wanneer ik leef te die ha, dan dat mijn leven te die waarschijnlijk zin waar voor mij. Like, ik hou dat niet aan die. Du bist daar verantwoordelijk voor God met die zin, dat ja. Nog some verset Rijma 13, door is in 13 vers 8, but 10. Ziet keinem irgend wat schuldig. Buiten de lijf een dem anderen. Wils wer zijn nächsten goot is, haft je doen wat het Gesetz verlangt. Wils groot dit, du sollst nicht Ehe brechen, du sollst nicht morden, du sollst nicht stehlen, du sollst die nicht janken lassen. Und wann du das noch geboten sind, die sind alle en dit eine angeschloten. Du sollst deine Nächsten so gut sein als die selbst. Vers 10. Wer den Nächsten gut ist, wird dem nicht artig te doen. Met Leib hält einer das ganze Gesetz. So dort sagt er, kriegt es dort. Das ist der Leib, der hält das ganze Gesetz. Und wenn ich da einfach nur denke über den Vers, dann bin ich mir so, das kann ich nach 2 verschiedenen Wegen dort Port lesen. Kriegt man das? Der Leib hängt um die Gesetz. Und so, wenn ich Leib habe, dann habe ich das Gesetz nicht gefällt. Aber ich dachte auch noch an, dat meest een bevel nach, dat zegt dus als het Gesetz uitvallen met Leib. En zo alle die dingen wat ik doe, die zullen met Leib, de Leib zal de kracht te hingen zijn met wat ik te doen doe. Ik geloof je kan verstaan wat ik meen met dat, ja. Nu wil ik nog een beeld maken. Een ganz ander beeld als een brug. Ik denk aan een kleidershop. Daar hebben we veel een stok boven en dan hangen we ons die coathangers op. Waar dan die smaken backs en hemden en kleider en wat allemaal op te hangen, ja.
Die Stangen, wat daarboven is, die hält alles. Al die Kleider wordt daarboven abgehangen. Dat deed nog goed. En wat voor order die Kleider hangen, als die Baxen hier zijn, de Kleider hier zijn, of als het omgetuscht is. Dat deed nog goed. Dat deed nog goed, is dat $100 als het kleidie is, of als dat 50 cent bij Valley Village opgepikt is. Dat deed nog goed. Alles hangt aan den ene Stang. Maar wanneer die Stang eenmaal afbreekt, dan hangt er een spoel. Dan ligt alles op de vloer. En dat ook nog goed, waar die dat als je was, en dan wat voor orde dat hangen reed, en wat smaak dat leidt, en wat verreten die wegserveren. Die zijn dan alle op de vloer. En wat ik dan denk aan de Stang daarboven, die hangt aan de lijf, like die 2 poten wat we hier van de reden deden. Dat beeld wat ik kreeg, dus wanneer die Stang erop valt en de Kleider liggen en die alle verdran zitten op de vloer, dat zit voor geen mens smaak. Wanneer daarboven smaak hangen dan, en die hangen daar smaak zijn daar scenerie, ordnung, dat zit fijn. Dat maakt sens. Dat hebben we verstaan. Maar waarom worden er best alle klampen verdran zitten op de vloer liggen? Dat geeft, wanneer ik aan denk, en dat juist die gedacht, dat brengt confusion. Want onze lijf wij hebben die proberen bij Christen leven te leven met reilen, ohne lijf. Dan checkt de Noba naar en die checkt naar dat en dat zit dus van de Kleider best al op de vloer liggen, op je dran zit en dat maakt geen sens. Hij wordt van bezig checkt om Christ te leven en hij wondert dat hij wel een Christ wordt. En hij zei, hij is een Christ. Die proeft alles in streng hecht te houden. Die proeft de Christen dingen recht te doen, ohne lijf. Dat is confusing voor de nächsten daarna te checken te wonderen, wat voor Christen leven is dat? Dat maakt niet sens. Dat is plus een mes. Meest is een godloze mens, die heeft zoveel erkennis. Maar vielleicht ik dat met anders zei. Wanneer dat ze schafft als het zal, dan zit dat smaak. Dan maakt het sens. Maar wanneer de main point missing is en nog best de laatste dingen die je doen worden, dan checkt de wereldmensen aan en zegt, wat is dat? Ik kan ook dat ding doen. En zo ons veel dat hij leeft door, right? En dus mij dat zegt, er is veel, wanneer die mest op de vloer ligt en de lijf erbij is, en zijn dralen te staat, dan vangt een persoonlijke strijd over te komen en een kerk heeft problemen, mensen strijden zich, zijn zich niet einig, kerken gaan niet een. Mensen vertasten zich een am anderen, die zijn disappointed, oder ja, je tascht, die hebben weiter, die voelen zich geschlau. Wenn der lijf is er niet. Dat fehlt lijf. En zo, dat is wichtig, dat we onze 2 poten sterk staan hebben. Nou, zum Schluss, wat ik wil klaarmaken is, ik doe niet zeggen dat die streng niet wichtig zijn. Dat verstoor je, ja. Deze streng moet je zijn. We moeten dingen hebben waar we ons leven uitvoeren. Die zijn wichtig. Maar die zullen niemals zijn ohne lijf. Die zullen op een lijf hangen. Wanneer onze Nobas en onze vrienden en onze kerkgeschwister bij eenmaal ze feilen doen, dat het uiterlijke is mij wichtiger als de lijf. Want dat is wat zij van mij feilen doen. Dan geloof ik, als dat een teken dat mijn dingen wat ik leef, dan hangen niet meer op de lijf boven. Dat wat je van mij feilen kan, zal het eerste lijf zijn. Want ik met die op een discussie hebben over een geloofszaak, en ik en du doen niet agree met wat we geloven doen. Want die uittusching zo dringend wordt dat de lijf verloten wordt, dan is de main pool al doorgevallen. We zullen niemals durven een uittusching hebben waar de lijf verloten wordt. Because als de lijf verlaat, dan hoopt er niet even nog wat over strijden. Because de ganze oorzaak voor dat ik zei dat dit zo zijn als zo met de lijf te doen hebben, want de lijf is zwaar is, de pool is zwaar is, dan hoopt het nog niet om strang in de hecht te houden. Galater 5:14 nog zegt,
Willst dat ganze Gesetz ist mit ein Wort topgevoerd. Du sollst dienen Noba. Groot so gut sein als die selbst. So meine challenge, mijn ding wat ik van het leren kon hebben, mij heeft dat veel vrijheid gegeven in mijn leven. Wat ik dit aanzag, wat ik dit te zijn krijg. Dat ja, veel van deze dingen die we doen, die zijn wichtig. Maar die zijn niemals in mind. Deze dingen wat we doen, is we doen, dat komt wat opgehangen op lijf. En zo van ik ergens een ding aan aanraden, dat niet, wie niet heel waarin denken doen. Ik probeer euch opgerecht worden. Ik probeer euch ganz naar feis worden, even dat somebody gelooft dat dat is aardig. Nou, mijn is lijf. Ik wil sure maken dat ik lijf had te die. En dat hebben we de uittussen gehad. Maar van al wat je nog raafvalt, maar de lijf wordt stonden blijven. Dat is de mind. Gott met je.